Hallo allemaal, hier ben ik weer. Welkom bij een nieuwe video. Het is vandaag vrijdag, het wordt 34 graden, dus de perfecte dag om voor jullie te filmen. Ik ga vandaag naar Leuven, want ik moet daar gaan oefenen voor mijn bachelorproef. Iedereen heeft dat nu in augustus, omdat dat door de omstandigheden naar augustus is verschoven in plaats van april. Dus ik moet vandaag gaan oefenen en ik ga jullie gewoon meepakken. Het is nu, moet ik even kijken, 9:50 en ik moet om 11:45 in het ziekenhuis zijn. Allee, aan het ziekenhuis op mijn campus. Dus ik moet eigenlijk echt vertrekken, want als er film is, dan heb ik een probleem. Dus ik ga nu snel iets eten. Papa heeft een ontbijtje klaargezet, omdat mama en papa vandaag 22 jaar getrouwd zijn. Dus ik ga snel iets eten, want ik ga niet met de rest kunnen mee eten. En dan ga ik vertrekken en ga ik jullie gewoon meepakken. We zullen eens kijken naar het ontbijt dat papa heeft klaargemaakt. Wauw. Cute. Het is nog niet eens 10 uur. En het is echt al zo warm. Het is niet normaal. Maar onze baby's. Want de kuikentjes zijn echt al groot geworden. Zie daar. Het zijn al mini kipjes in plaats van kuikentjes. Vandaag ga ik sowieso in het zwembad springen. Want het is echt warm. En vanavond zijn we alleen thuis. Want mijn papa gaan uit eten. Voor hun trouw, jubileum. Oké, ik zit in de auto. Maar ik moet even zien dat ik alles bij heb. Maar ik moest eigenlijk al vertrokken zijn. Waarom ben ik altijd te laat? Ook gewoon dat jullie al weten dat ik altijd te laat ga komen. Spannend zeg, nog eens naar Leuven rijden. Oh, maar je vindt hij niet. Het universitair ziekenhuis. Dan zijn we weg hier. Even kijken of er goede muziek is en ik kan betere playlists opzetten. Oh, ik ben zo'n sukkelair. Ik ga jullie laten en ik zie jullie in Leuven. Ik ben aangekomen in Leuven. Ik sta nu gewoon langs de kant van de weg ergens even te wachten. Want ik ga mensen zetten op de parking van het ziekenhuis. Maar ik ben een beetje te vroeg. Dus ik ga nog even mijn papieren bekijken voor Sebes. Nog een beetje extra voorbereiding. En dan ga ik naar mijn practicum. Ik ga jullie meepakken naar mijn practicum. Maar ik weet niet of ik ga kunnen filmen, omdat dat ervan gaat afhangen of er andere mensen zijn. Normaal gezien zijn er twee andere mensen, maar ik weet dus niet of die gekomen zijn. Het is nu 28 graden buiten. Dat is echt de auto. Het was druk op de weg, maar er was geen file, dus chill. Maar ik ga jullie nu laten en dan zie ik jullie zelfs wanneer ik ben geparkeerd op de parking van het ziekenhuis. Ik ben aangekomen op de campus. Nou, een klein beetje wandelen en dan ben ik er. En ik ben benieuwd of er iemand anders gaat zijn. Mijn practicum zit erop. En nu mag ik weer een uur naar huis rijden. De rest van de dag ga ik gewoon in het zonnetje liggen aan het zwembad, want het is zo mooi weer. En aperitieven met al mijn belen en eten, want mama en papa zijn er niet. Ik ben niet de enige die in de auto blijft zitten voor een liedje. Oh god, het is zo warm buiten. Dat is niet normaal. In de auto was het nog fris, maar buiten. Ik heb guacamole gemaakt. En ik ga nachos pakken. En dan gaan we buiten zitten. En aperitieven. Aperitief is hier. En Belen is terug van kamp. Ik wil ook nog een leuke giveaway met jullie meedelen. Duitsland heeft het tweede deel van 2020 het voorzitterschap van de Raad van de Europese Unie. En ze willen daarom een leuk project starten. En dat is de Shaping Europe Giveaway. Ze willen dus een giveaway doen waarbij dan mensen hun favoriete Europese locatie opgeven. En aan de hand van al die locaties willen ze een Europese map maken. Met alle leuke stadjes die je kunt bezoeken. Het enige wat jullie moeten doen is naar de website gaan van Duitsland.de. Of onderaan deze video zal ook een directe link staan naar de giveaway. En daar moet u dus uw favoriete Europese locatie op geven en ook vertellen waarom u dit zo'n leuke bestemming vindt. En dan gaan ze aan de hand van al die bestemmingen een kaart maken.
Ik vond dat een heel leuk project. Ik heb ervoor gekozen om met hun samen te werken. Deze video is ook gesponsord door hun. Omdat het niet alleen iedereen dichter bij elkaar brengt, maar het doet ons ook gewoon nieuwe plekjes ontdekken in Europa. Wat ik heel leuk vind, want ik hou zelf heel veel van reizen. En hetgene wat je kunt winnen met de giveaway is een EU-railticket, waarmee je 7 dagen lang door heel Europa kunt reizen met de trein. En dan ook eventueel naar je favoriete bestemming kunt gaan als dat iets verder is van huis. Dus jullie hebben allemaal tot 30 augustus om mee te doen met de giveaway. Ze hebben ook aan mij gevraagd wat mijn favoriete locatie zou zijn en ik heb gewoon gekozen voor Antwerpen, want ik weet dat er heel veel mooie locaties zijn in Europa en ik hou zelf ook enorm veel van reizen, maar ik vind dat iedereen zeker eens langs Antwerpen moet komen als je in de buurt bent. Het is een hele mooie stad, het heeft niet alleen een mooie architectuur zoals het Centraal Station en de kathedraal, maar het heeft ook heel veel winkels, museums, het heeft een zoo, het heeft cinema's, bars, restaurants, noem maar op. Dus ja, ik heb gekozen voor Antwerpen. Ook als jullie meer informatie willen over studeren, werken of wonen in Duitsland, dan kunnen jullie ook op hun site terecht. Dus zeker een kijkje gaan nemen. Dus allemaal meedoen en hopelijk wint er iemand van ons. Dus ja, we gaan gewoon terug verder met de video. Dus ik zit aan tafel. Alba en Belen zijn nu binnen. Die komen zelfs naar buiten. Maar hier is de guacamole die ik heb gemaakt. En papa hebben ook een hangmat gekocht. Yay! Die is echt mega groot. Laat mij ook onderaan de comments weten wat jullie favoriete Europese plekjes zijn. Voor nog wat inspiratie op te doen. Want ik wil ook nog veel op vakantie gaan. Ik ga samen met Britt ook een Surprise Me weekendje doen. En dan gaan we dat ook binnen Europa doen. Dus ik ben heel benieuwd waar we dan gaan belanden. Maar dat moeten we nog een beetje uitstellen natuurlijk. Alba en ik gaan nu in het zwembad gaan. Dus ik ga jullie gewoon hier mooi aan de kant zetten. Oh, en papa hun moestuintje. Wauw, mooi. Goed gezwommen, Alba? We hebben guacamole. Dat heb ik al gezegd eigenlijk. Met nachos. We komen net uit het water en nu is het tijd om Love Island te zien. Het is hier van gisteravond, maar die moeten we alle twee nog zien. Dus. Yay. Ik ga nu douchen en dan is het daarna frietjesavond, want het is weer vrijdag. En zoals jullie weten is het dan bij ons frietjesdag. Maar jullie zien ons ook altijd op ongezonde dagen. Want normaal eten we helemaal niet zo ongezond. Maar... wauw, ik zie er goed uit. Ik ga naar beneden, want Alba en Belen hebben al een frietpot klaargezet. Het is nu een dag later, want ik heb gisteren eigenlijk de video helemaal niet afgesloten. Dus ik ga nu nog een klein beetje filmen. Ik ben vandaag naar de fitness gegaan. Het was mega druk in de Basic Fit. Alle gemeentes rond ons hebben de fitness moeten sluiten. Dus nu komen er 5 gemeentes naar die van ons. Dus dat was echt niet te doen. Ik durfde echt bijna niet te ademen en ben ook gewoon vroeger doorgegaan. En ik heb daarna gezwommen. En ben dan heel de dag bezig geweest met mijn video's. En voor de samenwerking die ik in deze video ook bespreek. Maar ik ga naar beneden gaan, kijken wat we gaan eten. Mama ging vegetarisch koken vanavond, want we gaan nu 1 of 2 dagen per week zeker vegetarisch eten. Tempeh. Lekker allemaal. Zoals jullie hebben gezien, hebben we dus vegetarisch gegeten en het was echt wel lekker. En nu is het 11:30 en ga ik slapen. Ik ga proberen morgen vroeg op te staan, zodat ik als allereerste in de fitness sta. En dan ga ik maar een uurtje gaan, zodat ik hopelijk voor de drukte weer buiten ben. En ja, ik denk dat deze dan gewoon de video was. Ik hoop dat jullie het leuk vonden. Als dat zo is, mocht je altijd liken en abonneren op mijn kanaal. En dan zie ik jullie bij een volgende video.